typetje? Een brilletje en een petje. Ja. En zo iemand heeft natuurlijk een rare naam, zodat het sowieso meteen al leuk is. Hoe moet die heten? Ja. Goedemorgen, ik ben Arie Boksbeugel. Ja, en ik heet Fred Fietsenstalling. Hey, wat een bekend gezicht. Ik ken jou ergens van. Ja, dat kan wel kloppen. Wat een bekende kop. Heb jij vroeger niet in Amstelveen gewoond? Nee, ik woon in Hilversum. Oh, dan ken ik je daarvan. Ik heb hier ook 2 jaar gewoond. Zeg, meneer Boksbeugel, wat doet u daar? Sst! Hallo, hier is Diaconis Radio. Uw eigen zieke omroep. Uw eigen zieke omroep. We draaien eerst een plaatje voor mevrouw De Vries. Die ligt op de vierde. Maar eerst een plaatje voor meneer Van Dam. Want die ligt op sterven. En dat gaat voor. Hier zijn de Searchers. Hé, Arie, draai voor mij even een plaatje van Benny Nijman. We liggen hier wel om beter te worden, hoor, Beb. Hier op Diaconis Radio is het tijd voor de Golden Earring. Wat heb jij eigenlijk? Oh, ik heb vage rugklachten. En dit is gestuurd door mevrouw Blokpoel uit Wageningen. Oh, wat leuk. Oh, mensen, blijf dat soort dingen sturen, hè. Ik heb geen idee hoe leuk ik dat vind. Zo. Bent u hier ook op een brancard binnengereden? Fijn, dan heeft u niet al die trappen hoeven lopen. Hé, waar ga ik eigenlijk? Ja, dat is voor jou een vraag en voor mij eigenlijk ook. Snurkt, kussige.